Wandelen met jou over paden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Goedemorgen wandelvrienden, op etappe 6 van de Zuid Limburg Trail. Vandaag van Eijsden naar Bunde. Het is gestopt met regenen, dus ik heb er goede moed in vandaag weer dat het weer een mooie wandeldag wordt. Ik zou zeggen, we laten ons weer verrassen en wandel eigenlijk niet met me mee. En tot straks. Even een fikse regenbui, maar dan mag de pret niet drukken. We zien hier een monument ter ere van de dappere soldaten van de Old Hickory Division, op de plaats waar ze op 1944 de Maas overstaken om ons te bevrijden.
De laatste meters voor vandaag van etappe 6 zitten er weer bijna op. Het was een mooie afwisselende wandeling. Met af en toe een buitje. En ik heb genoten alweer van ons mooie Limburgse landschap. Ik hoop dat jullie ook mooi vonden en genoten hebben. Ik zie jullie graag in de volgende wandeling.